Michel op gaat verhuizen, dat gaat niet door. En alles waar je zo bang voor bent, dat wordt alleen nog maar erger. En dat is heel goed nieuws. Dat is heel goed nieuws. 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 Het staat geschreven op de muur. Het is te horen in de tuin. Het is te zien in alle ogen. Het zal niet zo lang meer duren. Neem maar afscheid van degene die je altijd wilde zijn. Had je nog iets willen zeggen? Doe het snel. Er is niet heel veel tijd. Want de wolken worden donker. De storm komt dichterbij. Hoor de verre honden janken. Zie de laatste spreeuwen vluchten. Op alle prijzen die je kreeg. En als de nieuwe zon dan nog komt, dan zijn de straten groot en leeg. En in de ochtend zijn we weer volstrekt tevreden. En als ik jou dan weer ontmoet, dan ben ik eindelijk iemand anders. Dan ben ik eerlijk sterk en echt en waar. En dan drinken we de regen. En dan eten we de zin. Wat zullen we zeggen over Eva? Een liedje voor Peter. Peter? Peter? Yeah. Alleen de eerste regel is voor Peter. De rest is voor Eva. De rest is altijd voor Eva. Altijd voor Eva. Eva zorgt wel dat de rest altijd voor Eva is. Eva is een meisje dat altijd haar zin krijgt. Daar zorgt ze wel voor. Heel soms dreigt Eva niet haar zin te krijgen. Dan gaat Eva huilen.
En dan krijgt Eva toch nog haar zin. Op een dag wil Eva een kindje. Een kindje van God. Neem bijvoorbeeld nou Peter. Die zou je niet willen zijn. Of Eva. Eva is Peter. Die woonde hier eerst op het plein. Ze deed een poging op binnen. Heel oprecht zo weer. Zo op haar knieën. Het zag er reuze goed uit. Het was goed gepompeerd. Wat kunnen we zeggen over haar? Ze werd gepusht door het bloed. Ze kreeg een vriend van mij. De stem van een vent. Een vent op tv. Die het geheim met haar zin. Het moment waar het voor haar is. Zo naar kunnen we zeggen over Eva. Ze werd gekust door het lot. Ze kreeg een vriend voor het leven. En een kindje van God. Van huis. Zou ik kunnen zeggen.